Als je jarig bent, moet je met een aantal dingetjes rekening houden. Geef bijvoorbeeld geen feestje als je helemaal geen vrienden hebt. En ga ook niet mensen betalen om op je feestje te komen. Spanningen. Als je verjaart, is het normaal dat er voor je gezongen wordt. Veelal weet je dan niet wat voor een houding je jezelf moet geven. En sommigen zijn zelfs al gespannen als ze de kaarsjes uit moeten krijgen. Je hebt het over, toch? Nee, ik reis maar alleen. Leuk, hè? Smakelijk. Stiltes. Er vallen altijd ongemakkelijke stiltes op een verjaardag. Denk dan niet dat je last hebt van invallende doofheid. Moeder, moeder. Geef ook de langslopende dominee niet de schuld van de stiltes. Nee, neem de gulden middenweg en maak van de stilte gebruik door alvast de doden te herdenken. Cadeautjes krijgen. Wees niet al te eerlijk. Wat een kut cadeau! Laat ook niet meteen merken wanneer je eigenlijk iets groters had verwacht. Nee, neem de gulden middenweg en wees blij met alle gekregen cadeautjes, ook al zijn die soms wat confronterend. Versiersels. Laat je ouders je stoel niet versieren met je dure tropische vissencollectie. Nee, neem de gulden middenweg en versier voor je verjaardag zelf een stoel. Doe niet zo moeilijk, neem de gulden middenweg. Tot volgende week.